Welkom terug. We zijn hier nog waren met Isaac Tiesetop. Nu hoor ik mal, wat hij dit mal vertelt van zijn ganze Geschichte. Het is bloß ein paar davon. Dat komt noch viel mehr. Aber hij wordt ons wieder vertellen. Ze weer dan op ihre Reise en te voet en hungrig en ohne geld en zachte naar Arbeit. En Isaac, du weißt die Geschichte noch so klar, als wenn es hier gestern ist passiert. Dat er niet een lied komt en die hunger sehr am Erg. En nu horen die da wat. Wie ging das wieder? Ja, da haben wir hier Raumgrund in der Arbeit sehen. Einer von den Kompanieros, der hat ja auch Arbeit gekriegt. Nu wir bloß zwei. Und wir gingen zu Foutraum und seines wie eins, wo wir eine Arbeit kriegen. Und keiner will uns Arbeit geben. Wir hatten kein Geld, dass wir uns können eins was kaufen. Und uns wäre nicht gut genug, eins zu brauchen und so weiter. Aber wir kennen dann eine Lied, wir kennen mit aller Mann reden. Wir vertalen nur mit denen, wir nicht sehen, dass er nicht Arbeit hat, er wisst, dass der ist, wer wo der Arbeit haben. Und dann wollen wir nicht sehen, von wo wir wollen. Und dann sehen wir dann, wir wollen von Launda Zacatecas, und wir wollen sein, dass wir hier wo alles verschaffen können. Und dann früher, als wir hatten Mittag gegeben, no, ich sage, wir hatten noch nicht. Na, dann wird er seine Früh und sein, der soll für uns heute Mittag reden, wir wird meistens Mittag sein. Und hij wilde den Tag met ons te spazieren. En dort hier ik zei, schijn wir hadden gleich al even dag niet gegeten. Ons hungert wirklich sehr. En dort vrij dan zei, dat is morgen ans Mittag beiden daar. En we vertelden de buiten, sollten ons de buiten in een schoten dag doen, vertelden met diesen anderen Mann door. Einmal raubte früh, dat we zullen aankomen zum eten. En ik kon het nog rekenen, wahrscheinlich bij deze lied rekenen, dat es wieder aanging. De früh had zeer schijnend Mittag gemerkt. En dan uit wie door bij deze lied Mittag. En daar was ik niemand vergeten. Wahrscheinlich mir dat durchgeschmeckt hat und wahrscheinlich mir das gewonnen hat bei deze lied. Nochmal, wenn einer was hat, das dort geschmeckt oder geregt, das behält einer noch sehr lang. Ja, deswegen wäre so eine Stelle, wo einer niemand nicht was vergeten. En dan nu Mittag, dus dan gingen we dan wieder. En so dort hat wir einen Weg, wo das ein Kompaniero dann, wo wir hatten Raum gegangen, in der Arbeit gesagt, nicht Arbeit gefangen. Mir ging das sehr dann, wenn ich will mich nicht erst wo eine Eten zu freuen oder erst was. Ich will mich meist nicht mal eine Arbeit zu freuen. Aber mit einmal fallen mir ein Freund hat beten, wie eine steht, wo ich glaube, du würdest, wir können, wenn es danach sein, wir würden du mal hinwarten. Und dort wir dann alles sehen, was wir dann durch hinwarten, dass wir sehen und noch mehr, was wir bei durchkommen. En ja, deze steht, die sehen, dass wir können danach sein, wir können eten. Und wir können auch wohnen bleiben, wenn wir wollen. Dann sollen wir endlich halten Samaris und zu Uwe sollen wir einmal halten frei besorgen. Dafür können wir da wohnen. Wenn wir würden erst für Arbeit kriegen, wir können erst verschaffen, dann sollen wir hier bloß kommen besorgen und dafür können wir da wohnen. Und dort wird dann ein sehr gutes Ding, dass wir wenigstens stehen hatten, wo wir bleiben können. En dort blijven we dan. En dat duurt niet lang. Dat we een maand wat schaffen, dat deed voor andere cementen. Den fehlten Arbeiter. En dan bereden we dan met den. En komen die aan Samaris allemaal oppikken. Voor we met den menten. Halten den daher dan cementen. De farms alle volgen. En dan brachten we ons weer 3 jaar. En dort hebben we dan een stoot voor deze maand geschaft. En over den hadden we met eenmaal. Dat is dan een andere tijd vergaan. Maar we hadden een beetje geld verdiend. En dan we ons waren er steeds. Ja, kan je ja, dat vragen? Nu hadden we geld en als je nu hadden we waren mout. Hoe lang blijf je dat ze staan, aber da wat je dat schafft? Ik geloof, we waren vielleicht in 2 Monaten vielleicht geweest. Aber wir haben uns mit dem Geld abgesehen, dass wir so dachten, nu wir das schaffen und wir fangen das Ware uit und das Schaff war nicht. Die Migration, die Stadt ans waren 3, aber nu hat wir eine Stadt, nu können wir waren kreiden, das ist alles steht. Oh, dann war er frisch 3 hier aan. Ja, dann war er frisch 3 hier aan. En dan is weer streven waren op deze zelfde steden, dan kwam door een maand aan dat we Patentisen van Campo 67, Tisen zijn papa weer. Oh zo. En den fehlden Arbeiter, en dan kwam de mij opzien en wie niet schwierig als ik goed wel voor een schaffen. Eerst werd aan verteld dat er vielleicht wat jongens weer, wat de arbeid veel. En dan fehlden Arbeiter en als ik moet wel een proefstijd merken voor aan schaffen. Ik wil wat hij voor arbeid had na. Zij willen die Rutsen aufhören te playen, am fehlten Arbeiter te playen. En ja, waren we ons einig niet voor voetsman aan met. Van die Rutsen, voor we met, eerst mal proeven zijn waar het we doen.
En voor we den tractor zijn, die hadden tezamen een grond niet een John Deere tractor, 45 John Deere, dat weer namelijk de nieuwste John Deere. Wir meisten uns nie, en ik kon nog niemals niet euer zo'n smaken tractor je zijn staat. En die draaien aan, die weiß mir den, die hat Aircondition, die hat een stereo band, ik kon de muziek horen. En zei, wenn du was van schaffen, met deze tractor kost je op een Stab schaffen. En dat jangert mir so sehr, en dan fang ik aan für ihn te schaffen. Dat is interessant, dan op eenmaal, nur deze lange Geschichte wordt eindwagen, onderwagen, op eenmaal komt dat wat een lied waar daar noemen, en knijkt dat op met mensen wat van daar dan nog kan, waar du daaraan was aangekomen hast, kun je arbeid krijgen. Ja, en Padatisten hadden een andere familie. De grootste kinderen, die waren vielleicht 12 jaar, wat vielleicht de grootste was zijn, en kleiner, wat meestens klein. En ik voelde me er thuis bij die lied. Ik deed einfach de baan eten, ik kon wonen. En ik voelde me er zo thuisig en mij ging dat plus zo erscheinen hier bij deze lied schaffen. En dan had ik nie een tractor voor. En dat weer een denk, zo had ik plus nog niemand niet eier kunnen doen, maar zo nie een tractor schaffen, dat ging plus zo erscheinen. So dat Geschmack van, dat gevoel van thuis zijn, dat wie ze toen op eenmaal waren, meestens een thuis weer, niet zo? Dat die mama schijnt het eten, dat bad thuis, daar had ze die dag al best nog gebankt, en wanneer dan nu wat weer wordt, zich bij thuis veel, dan ging het al aan schijnen. Ja, en Padatisten eigenlijk waren zeer goede vrienden. Ik weet niet plus de arbeider, ik weet ook de vriend. En we hadden Taub geschaft, hadden Spuus gehad en ook met de kinderen. Te die tijd, ik weet dan nog maar 19 jaar, zei ik door handjuim. En mir ging jacht, ne? Nach Schwein, ich habe mit den Kindern gejagt. Wir selbst noch bei uns abgewassen. Ja. Aber wir haben so eine gute Zeit gehabt. Und von der schon da haben wir, wenn ich von den Kindern begehen, da, die Lied begehen, da, das fällt sich nachher mal so, das von meiner Familie. Da kann ich mich verstehen. So wie lange bleibst du dann so stehen bei deiner Familie? Hier so zijn ik heb gelijk 5 jaar voor die geschafft. En dat andere goede denk weer, de nubers wat weer, ik zag het zum Anfang, wanneer ik geschaffen dat de nubers, die hadden door meerdere jaren door. En dat vond me zeer onfijn te lopen. Door eigenlijk een beetje handje en dan ik zei, dat wordt ik gelijk een kant te leren. En mij zagen ze, die kijken nog eenmaal naar de nubers. So they check the bad way, even toen. Ja. En dan dacht ik zo, dat moet ik uitvinden. Dat weer dan alle zum Anfang, ik geschaffen deed. En je nou, wat met eenmaal gelijk meer had, een zo is dan door een tuin, weer nog meer van vriend, wat top weer. En dan word ik de vriend met hem jaren door. En dat andere ding weer ook, de Dorpse jongens, wat weer, ik was met die vriend om zondag, het is die lang, ik had een dol vriend. En mir fängt da wirklich an Schein zu gehen. Ja, du bist allemaal eine Person, die sehr hat sich Freund hat. Du hast allemaal allebei Freund. Sogar ich das ein Freund. En zo weer het ook, weet je. Als ik eenmaal de vriend hoor, en dat duurt niet zo heel lang, dan had ik een novia. En ik krijg door bij de nobers, een van de jaren, dat duurt niet zo heel lang, maar dat mijn novia weer. En dan ging dat plus nog zo even schijnen. En nu... wie mijn droom werd allemaal gewoon van naar de Steeds. En ik had nog maar deze steedse droom, dat ik naar de Steeds wil. En dan verleid ik nog eenmaal waren, dat ik naar de Steeds met een vriend op. En die had mir al het beste aangeboden. En dat klopt waren niet. De migra die grijp aan zware stap aan strijd. Ik kwam waren trainen, ik was op de zaal stehen, en ik was thuis. Das war noch nicht ganz abgegeben, jetzt sind wir waren frisch. Ja, en nu had ik mijn novia, we hadden ans Schaan geleerd en ons ging dat zo schön rumdrijven en zo weer. En even den ook nog, nu word ik hier voor Padatist schaffen, ik verdien een beetje geld en zo weer. En door de 67 en dat dorpte weer meer jongens wat motorcycles hadden. En zum Anfang ik joch verder met de mat, maar ik had niet mijn ene motorcycle, over een dag had ik geleerd, kon ik meer op motorcycle schuiven. En nu, we doen een groep wat de motorcycles hadden en we een eenmaal nog door, ik zie maar aan de motorcycles, die een eenmaal verleend reizen, mufflerschlussen nemen, dat zij luidjink en alle soorten en dingen staat, dat ik toen met de Dorpse jongens toch maar ik werd zo moedig, me ging dat schijn, dat valt ik zo door, nu weer ik plus einfach thuis. Met de motorcycle, dat je die bad van de ook nog schijn.
Du magst noch mal, dass du noch reisen magst, nicht? Ja, mich interessiert nach einem Motorcycle fahren, ja, das ist dort. Und dann, was du dort dann wirst, wo ging das dann wieder? Weil's, nu had ik nog weer, ik had een motorcycle, aber mij viel so grill sein, naar ik een pick-up, weil's. Wir haben einmal mit noch wieder mitnehmen, die fuhren einmal mit dem Motorcycle mit, aber der interessiert nicht so, der hat ein bisschen Angst vor Motorcycle. Und nu jagen mir hier noch nach wird ja einen Pick-up kaufen. Aber ich weiß, dass hier so verdient, das wird Säuerland hier, aber ich will so viel haben, aber ich will einen Pick-up haben, und der steht schon drum, wir noch haben in mir Bahn, und ein Tag war ein Schofje Geld abgesehen. Dann war ich mir einig, ich war noch einmal versehen, ich war nach der Stadt gekommen. Aber nu had ik me veel, nu word ik alleen. Ik had nu eenmaal met andere taupen, dat lijkt nou niet. En nu nam ik me ver, ik word alleen. Nu word je maar ganz allein vrouw. Ja, en ik had een vriend in de stad, der had al een stootje geschaft, en ik voelde nog mal. Zu der Zeit muss ja erst von einer Kassette vorne, einer Phone, kann er wir noch nicht selbst Phones. Aber ich war mit einem Freund in Kontakt, und früher ein bisschen, als ich durch die Arbeit fing, dass er mich wird verhalten, und dann sagt er, ich soll bloß in der Stadt kommen, er würde mich halten, dass ich durch die Arbeit fing und alles. Und dort war dann mein Ziel. Und dann war ich mir einig, dass ich würde noch einmal versuchen, nach der Stadt zu wagen. Und ich wollte, dass ich wieder Bad gucken mag. Und nu grabbel ik, wo wil ik over de grens fahren, wo wil ik dat doen? Er waren duil grenzen alleween en ik grabbel, wo wil ik gaan fahren? En ik zat in de stad op een park, had mijn torsklaren hier, ik wil ons rijden en ik wist nog niet, wo wil ik gaan fahren? Wo wil ik dat doen? Ik had niet een idee, want ik had niet papieren. En over den kwam daar een vriend gewoon en vraagt, wat is die hier? En dan zei ik dan, ik zei, ik wil naar de stad fahren en ik grabbel, waar ik dat zal doen, wo ik wil zelf even fahren, ik heb nog nooit gelijk gehad dat ik even kom en mij jagen naar waar uit te vangen. En dan zei die vriend te mij en zei, weet je wat, ik weet een weg waar dat van schaffen heeft. Hij weer den weg, eenmaal. En hij zei, ik krijg wat ik zal doen. Hij zei, ik zal naar Okinawa fahren. Ik zal in Okinawa, hij zei, dus naar Oulebrei. Neem die een taxi om en als je naar Okinawa bent, laat die naar de Oulebrei vuren en ga door even. En die brei wordt niet meer gebruikt, aber die kostet te fout even gaan. Dus ik zal niet ganz even gaan, ik zal bloß weit even gaan. Wat het wo niet woeter weer. Hij zei, du kost je met raufklotteren, du musst den eigentlich hupsen en dus heel het kruid, wenn die dat klein deed, dat du, wenn dat kruid dan komt, dan doe ungefähr 1 Kilometer verlängen gaan. En dan te doen een presidio aan, dat is een zekere weg, dat wordt die klein. En die had me mout gemerkt. En dan, ik met de baas naar Okinawa, zo overal ik wat doen. En dan s'morgens, ja, ik blijf zo daarna, dan s'morgens nam ik mijn taxi aan. Ik zei, hij zal me naar de Oulebrei vuren, oké, dat was goed voor de weer. Die vuurde me daarheen en ik daar zur stad. Ik ging te even, zoals Jana gezegd had, en hupste eraf, maak een kruid en ging door verlengd. Dan is een beetje bittergrond, presidio, dus een beetje nate vlekketjes wat de akeren doen. So, dann wirst du 1 Kilometer da im Kruidbaan. Ja. En dan toen ging ik een presidio en dat had alle fijn geschaft, wat zo weet. En ja, das vriend zei mir dat. Hij zei, hij had een vriend in presidio, ik zal, der heet Padrino naamde die. Hij zei, ik zal doorgaan, der heeft een yard sale, dat is mijn vriend, ga naar den Padrino door en zei dat hij had mij doorgaan geschickt, ik zal zijn naam zijn. En hij zal me naar de basisstation vuren. Hij zei, die vriend wordt het doen, dat is een fijne vriend, zei hij, ik zal doorgaan komen. En nu word ik toen weer daar gegaan, word ik in presidio weer, ik weer een klein eindje, vielleicht een paar blaadjes in presidio en aangegaan, een beetje bittergrond. Nu is er een oude man, is te verder, dat een beetje kruid ophaken. En dan vraag ik hem dus, als hij een man kent wat de Padrino naamde. Nou, hij wist niet. Dan zei ik, ja, daar heeft een yard sale, daar heeft een duil reifen op een dag, en dan opgekleed. Ah, zie, dat was een kruid. Hij zei, ik wil die daheim vuren. Dan vuurde hij me daheim. Dort vrij me zei, dan bruk ik niet op als wij in de migrants stond. Hij vuurde me daheim. Zei hij, hier, dit is de yard sale. En ik zag het al, ja, de reifen, krijgt dus mijn vriendje zei, een duil reifen op een dag. En ik goede naar een vrouw, naar een Padrino, en dat weet weer weer. En dan zei ik weer, en dan word ik thuis, een vriend had me daheim gezegd, ah, zie, vroeger zei we dan met een basisstation vuren. Dan zei hij, weet je wat, de basis zal weg. Die zijn bloß s'morgens 2 basen wat van presidio wegfahren. Aber die zijn al weg, aber die kost hier blijven, bloß hier danach bij ons, s'morgens fiek die daheim. Okay, dan val ik me al zeker aan. Dat wil zeggen, na nächsten dag s'morgens viert hij me dan naar een basisstation. En dan word ik dan
Dan kocht ik de ticket, de baas kwam eraan, ik had het ticket gekauft, en als de baas die stel had, dan kwam de migration ook eraan, had de ook bieten stel, ik was dan dacht zo, wat was het nu dan? Ik had geen papier niet. En dan als de eerste mensen anfangen naar de baas aan te gaan, die moesten ihre papieren wijzen, en ik ging ook aan de baas aan, ik weet niks van. Ik geloof, ik weer een Amerikaner, er heeft Gott de Uhren gehouden, ik weet niet wat er aanging, de vrouwenmiddels, ik ging aan de baas aan. Meestens moeten de redacteur en de baas vooraf en ik weer bij hen. Dan weer schwach. Dan weer ik weg, maar ik wist dat, wenn meine Freund hadden dat gezegd, dat na een steeds naar een checkpoint, wo die nach dann abschalten und du einmal aus der Tau, einmal op, dat musst du dann uitvinden die het leiden. En ik wens me al nu wat er was voor dat wanneer dat we touw zijn, dat we keine inspection wil zijn. Nu weer het ook, moest de baas gezien voor, maar ik had me een geschichte gedacht, wat ik would de migration sagen, wo wir eigentlich Papieren had, ik had mir dat al zei, wat ik te wil verleden, dat we bloß een abgemerkte geschichte. Kunst du dann al was het Engels No, oder auch ik Spanisch? kon niks Engels, ik had me vernomen, ik wil Spanisch. En als door dan aankom, alle papieren opschalten door, ze bij mij zijn, pas ik heb geen papieren, die reden me Engels aan, ik kan niet Engels, ik zeg bloß op Spanisch, dat ik kon niet Engels, ik kon Spanisch. Nou, als ik papieren had, no, ik zeg, ik heb geen papieren, nou, waar was die gaan? Ik zeg, ik wil naar Canada voor. Nou, van waar was die? Ik zeg, ik ben van Canada, ik ben in Canada geboren. Nou, wieso kost je dan niet Engels? Dan vertel ik dan de geschichte wat ik me had uitgedacht. Ik zei, mijn ouderen die namen me met, als ik kleine jongen weer van Canada naar Mexico. Mijn papieren zijn goed gekomen, ik ben nou maar in Canada, je was nu al, ik train een huis voor van waar ik gekomen ben. En dan de vroeg me nog was ze dingen af. En ik beantwoordde, en die vertaalden dan Engels, ik wist niet wat ik te vertaalden. Einmal sehen ze, oké, wir wollen die Tag loten, aber wenn du hier in Kanada bist, merkt die Papieren rein. Ja, dat word ik doen. Dan ging de ruit en ik weer weg. Dan voor de Dat moet was. het gelijk, ja. So, hier ist das dasselbe, was alle ging zu tun, von da nach, nu von da, wir sind halt immer mehr Probe nicht. Das hat ihr schon mal anders geschafft als nu. Und du wirst stehen auf der Bus, wir schwach, hat keine Idee, wo er steht zu haben, was, oder hat Chance zu Ja, ik heb een vriend, ik rede hier schon van een vriend, met dem wie ik in contact, den had ik al gevonden, der zei wat wo ik zal komen, en hij wilde me komen abhängen. Nu voer ik dan met de baas met, wat we Jana gezegd had, en vond ik mijn vriend, en kwam hij me holen, kwam mijn vriend me afholen, dat we dan een vrijdag zo over, wat hij me kwam afholen, en der had voor mij arbeid gezegd, der had een stad gezegd waar ik wonen kan, ik kon maandag afhangen te schaffen. Mijn vriend had alles voor mij al abgelehnt. So, dat über je irgendwas schon das nächste Mal vertellen sollen, was dann wiedergekommen ist. Ich glaube, wir waren das nächste Mal, kommt war 3 und dann höre ich wieder dann wieder.